Ja, ik kom zeker in de Emilia-Romagna-regio. Zijn ook vandaan komen Rimini, Gradara, Riccione, Cattolica. Toch fijn plaatsen. Maar ja, daar komen wel steeds meer. Er zitten meer Limburgers dan Italianen. Hè? Dat is een beetje de reden. Dat jij toch goed. Dat wordt een beetje raar allemaal. Maar dus ik ga er nu weer terug naar Limburgs, want dat Engels is wel van mij. Ik hoorde laatst een liedje in de kroeg, dat klonk een beetje wie dicht, maar niet gans. Luister even mee. Ja, ik heb hem gehoord, ik heb veel inderdaad. Ja, dat is echt... Fabrizio, ze hebben die liedje gejat, die shaky DJ's, en die hebben er een soort van remix van gemaakt. Dadelijk, ze hebben die liedje, wat Stik eigenlijk zelf gejat is, hebben ze hier nou weer gejat. Ja, maar dat is belachelijk voor wel. Is dat een Ier of is dat... Ja, natuurlijk is dat een Ier. Kijk, dit is dat, de jeugd die ook zeg maar gewoon naar Hotel Ordinaire gewoon ieder jaar, die wel kunnen knallen. Die bezig met helle knallen. Snap ze? En dan vind ik inderdaad, dan moesten de Ruud de Keur uit de konen spieken. Want de wereldleider die veel nog een kleine compilatie kijken van al die clips en uiteindelijk die in de landelijke allemaal doorbraak. successen. Commenteer.